Hallo, hebben jullie wel eens gehoord van het sprookje van de rattenvanger van Hamelen? Nou, ik heb hem later nog gelezen. Toen vertelde ik dat tegen papa. En toen zei papa, ja, wij hebben hier ook een rattenvanger. En die vangt hier de ratten en de muizen. En waarom het zo belangrijk is dat hier geen muizen zijn, daar ga ik zo meteen achterkomen en jullie ook. En ja, kom. Ik ben dus daar ging ik aan de ratten op de muis weg te houden. Dat stond in één keer in de 6 van de AD. Nou, nu eerst douchen en daarna gaan we lekker naar de stal. Oké, 3, 2, 1. Zo, nu gaan we even met de ratten vangen van Arnold. Dat is de bedoeling is dat ze buiten staan en dat ze daar hebben slecht tegen. Die meneer is hier ook naar boven gegaan. En daar gaat de luchtwasser. Daar kan hij zo bij de luchtwasser. En bij het kanaal waar de lucht doorheen gaat, dat is warme lucht. En muizen houden daar heel erg van. En daarom gaat hij daar ook even een bordje gif neerzetten, zodat ze daar weggaan. Gelukkig zitten er geen muizen. Oh, mooi. Er zitten geen muizen en daar zijn we heel erg blij om. Want dat kan hij volgens mij zien aan de keuken. Ja. Er zijn er stukjes uitgegeven. Mm-hmm. En dat is op dit moment niet zo. Dus er zitten hier geen muizen. Nou, mooi. Ja, beter. Ja. Nou, deze stal is nu blijkbaar eigenlijk muisvrij. En dat is heel erg goed. Want dan kunnen ze geen ziektes overdragen. We zijn nu hier in de technische ruimte. Hier zijn allemaal apparaten. En het is natuurlijk ook heel erg gevaarlijk. Kijk maar, allemaal kabels. Bijvoorbeeld, hij bijt deze kabel door. Dan kan er bijvoorbeeld brand ontstaan. Dat is echt heel erg gevaarlijk. Wil je ook nog wat leuks om te vertellen? Muizen die kunnen door een pinkgat ergens doorheen. Dus als hun kop erdoor past, dan past alles er doorheen. En ratten die passen zo als ik mijn duim door zo'n gat heen. Dus het is net zoals met katten. Als hun kop er doorheen past, dan past echt alles er doorheen. Nou, dit is de meterkast. En het is ook heel erg belangrijk dat hier geen muizen en ratten komen. Want zoals je ziet zijn hier allemaal kabels en zo. En als ze daaraan gaan knagen, dan kan er kortsluiting komen en ook dus brand. Dat is heel erg gevaarlijk en daarom komt er ook zeker één keer per jaar een keuringsdienst langs. Kijken of alles hier brandveilig is. En dat vind ik heel erg goed, want zo heb je veel minder kans op brand. Nou, hier staan allemaal bakken langs de zijkanten. Dat is ervoor dat de muizen, die hebben geen zin om over zo'n groot plein heen te lopen. Want ze lopen altijd langs de kant en het liefste gaan ze hier helemaal niet naartoe. Maar in die bakken zit geen gif, maar er zitten wel klemmen in. Want gif, dat is heel gevaarlijk voor de andere dieren in de natuur. Ze houden er ook niet van over grind te lopen en zo, want dat vinden ze gewoon niet fijn onder hun voeten. En wij hebben grind, zeg maar, als weg langs de stal. Dus daar gaan ze ook nog niet zo snel langs. En ook heel erg belangrijk dat hier geen onkruid ligt, rotzooi. En zoals je ziet is het hier echt wel leeg. Dus... Nou, dit bedoel ik dus met dat grindpad. Hier gaan echt geen muizen of ratten overlopen, want dat doet heel erg pijn onder hun pootjes. Want je moet maar eens proberen om jezelf op blote voeten over te lopen. Dan heb je hele zere voeten. En de stal is ook nog redelijk dicht, denk ik. Ja, ik kan natuurlijk niet kijken als een muis waar ik allemaal door kan. Maar volgens mij is die goed dicht. En ook nog is dat dit best wel een open ruimte is. Dus hier gaan ze denk ik echt niet in. En... Nou, je bent nu toch een rapport iets aan het maken? Ja, klopt. Ja. Nou, we zijn binnen, zijn we in de kraamstal hebben we samen gedaan. Mm-hmm. Ja, wat heb je gezien? Dat er geen muizen waren. Oké, geen muizen en geen ratten. Gelukkig, ja. Hè? En in de andere stal heb ik dan alleen gedaan. En dat was ook geen opname. Oh, mooi. Dus... De stal is dus zo goed als muis en rat vrij, hopen we. En dus er is niets in gevaar. De varkens niet en de stal niet. Dus ja, nou, ik hoop dat jullie dit een leuke vlog vonden. Doei!